Maar dan moet je ook nog een keer pakken, hè? Hij zat erin. Ja, of deze moet het openmaken. Ik weet alleen niet of we jou wel zien als je er bovenop zit. Hij zit toch... Ga je maar met hem knuffelen. Joeke, kom. Zag je het schrikken? Ja. Hou heel je... Ja. Hey. Alleen mijn hand. Oh. Zo. Staat hij aan? Welkom bij Stal 8. Wat betekent dat? Stal Horjes. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Kan je het Engelse alfabet niet? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Q, R, S, T, Kijk even alfabet niet helemaal. Oh. Ik zie dat hij er wel Q, R, S. Ja, dan. Joeke. Kan Joeke er niet bij zitten? Deze gaat er ook. Ja, weet je dat hij erbij gaat? Nee, ja. Hij moet even Ga omdraaien. iets meer naar achteren, want dan kan Moet ik ik een poot pakken? Hey, Daisy. Kom, Moet Joeke. je wel gaan Ja. vasthouden. Oh, ja. Houdt ook echt helemaal scheef. Ga zitten. We hebben een pakketje. En die gaan we even openmaken. We hebben wel doorgekregen dat het een pakketje voor de kerst was. Maar dat was, het was niet gelukt om op tijd te bezorgen. Dus we zijn een beetje laat. En ik doe nu Nederlands, omdat mijn nichtjes Nederlands zijn. Hey, hallo. Kom. Joeke. Ja. Mag deze hier openen? Nou, deze mag even een beetje. Niet met Joeke. Nou, ik ga hem openmaken. En normaal doen tegen elkaar. Er zit echt veel tape omheen. Maar weten ze wel wie jullie zijn? Ik denk niet dat iedereen het weet. Wij zijn Soraya en Quinty en ik heb ook een YouTube kanaal met mijn zus. Nou, mijn zus Ze hebben hun eigen kanaal. Dat zet ik wel even in de Mijn zus heeft omschrijving. een aangemaakt en zij gaat ook de video's een beetje bewerken. En ik... Maar jij doet editen? Oh, dat zijn mijn favorieten. Joeke. Ik wil het ook meedoen. Kom niet. Moet je Hey. meemaken? Ja, doe maar. Wat staat erop? Er zit nog een kaartje. Misschien staat het op. Vroege Weihnachten. Dat betekent vrolijk kerstfeest. Hey, Voor Yvonne and her family. Nou, hey. Dit is ook family. nee, doe maar. Nee, Joeke, dit is net voor mij. Dat is een kerstbal bij. Ah, kerstballetje. Shit. Kijk, die zit op elkaar. Dat vergeet ik altijd. Maar ik moet eigenlijk altijd eerst de kaart pakken voordat ik de cadeautjes pak. Maar dat doe ik eigenlijk nooit. Dit is een cadeautje ook voor Unique en Rising Star. Oké. Dear Yvonne. This way I want to say thank you to you and all the lovely people and horses at Stal van de Going Amiden. Almost every evening I watch your beautiful videos. There is nothing better to relax. And then I am with you and my thoughts like in summer when we visited you. Yes. This is from Britta. And Britta was with her husband at the stable this summer. And it was very nice to meet them. Oh, a lot of rain. Yes, Greg's shoes. Seahorses. Yes. The water cameras, are they heat? Hey, unique. Hey, Hey. look. You can give her one. Yes.
Yeah. No. You did have a lot. No. No. Okay. Then I'm going to eat again. Yeah. Bye. Okay. Then I'm going to eat again. Yeah. Bye. That was something very special for me this year. Juke? Some things in the packets are handmade in the social enterprise where I work. Oh, I hope you like it. Ik leg zo wel uit wat het betekent, oké? I send you many lucky stars for the new year. May all the people and the horses stay healthy and protected. Merry Christmas with kind regards, Britta. I hope Queenie Weekend Rising Star will like the necklace, denk ik. Wat is die? Dank je, Britta. Van camera tot zien. Nou dit is dus van mij. Ik mag het nou maar eens zien van de camera. Juke zit er wel een beetje voor. Ja, hè? Ja. Kijk, dit hebben ze vandaag. Oh, wat leuk. Dat is een spelletje. Oh. Ik denk dat wij dit kunnen eten. Of zou het in melk moeten of zo? Oh, lekker. Mag ik het helemaal? Hier even. Ja, tuurlijk. En ik ga hier even proeven. Oh, dit is niet. Oh, is voor het team. Voor het op stal. Die neem ik morgen mee naar stal. Als ze dan nog niet op zijn. Joeke, denk erom. De tand er bijna uit. Heb je losse tand? Ik heb hier. 4 losse tanden? Oh my god. Oeh. Wat sneller. Tegelijk allemaal. Nee. Ja, blijf gewoon. Kijk. Oh, ja. Moet terug. Dat is echt naar het gooien. Ja, erg hè? Ja, ik wil nog eentje. Oh, Joeke wil ook nog één. Wat wil je? Jawel. Maar hij heeft het ook wel ingegaan, hij vindt het ook zo lekker. Mag ik nog één? Nou is het klaar. Kijk, doe Nee, die maar weer terug. oh! Ik pakte hem. Wat, zo'n snoepje. Nee, dat is bijna. Terug. Terug. Ja, weg. Ik vind het veel te lekker. Ook een wel lekker. Mag ik ook? Oh, heel. Ik heb er eentje. Wat je ook? Oh, deze. Die wil ik ook wel proeven. Niet deze. Hey Joeke. Ik heb er nog steeds niet. Jij hebt hem al. Oh, lekker. Jij ook? Nee hoor. Nog niet? Lekker hè? Kijk, het is heel eng, want Juke zit hier heel dichtbij. Nou, ik heb mijn mond weer leeg. Ik ook. Deze? Ah, dat. Lekker nee. Lekker. Zo, dat stond op de kaart. Ik dacht necklace, arm, ketting. Iedereen. Maar ik denk dat ze dit heerlijk vinden. Kijk dat ook in het Duits? Nee, ik kan niet zo goed Duits meer. Ik kan besser Engels. So, thank you, Britta and husband. And
we really liked it. You were with us in the summer. And you also did meet my hubby, Bauke, and the children, Taya and Rijn. So, thank you. They would really like this. And thanks for all the food. We love it. Of net? Ja. Dankeschön. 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 Hey Glendy. Ik moet dit nog even zien letten. Dit is dus makken. Terug mensen op een werkplaats. Sociale werkplaats. Hey. Hey Quinty. En Daisy. En hier staat het adres. Ah, dank je. It's beautiful. Hey, ga je er weer af? Ja, want hij luistert. Ja, ze ruiken de snoepjes hier. Lukt het? Glendy. Niet te ver naar achter. Een beetje naar voren zitten hoor. Anders gaat ze bokken. Juist. Dat is een ambulance of zo. Nee. Ja. Nou, ik zal de ratio op Romy. Doeg, bedankt. Oh, daar gaan onze snoepjes. Hey! Ja. Oh.